wat ook heel leuk is. Wat ouderwetse vrijrijken wat we hier hebben staan. We leggen hier altijd ook eventjes uit van het meel en een bloem met een dorsvlegel. En we hebben door een trog, een klein trogje. Dus we, van A tot Z kunnen we de mensen en de kinderen van school kunnen we alles uitleggen. Van wat is een, ja dan gaat dat denk maar af. Doe hem even weg. Doe hem even weg. Hul even weg dan. We zullen hem eens even weg. De bent zo van ons af. Geen probleem. Ben ik terug, zo. En wat is dat voor ding? Dat is helemaal een speciaal dingetje. Dit is een enig idee. Dat is geen stroom. Hè? Dat is geen stroom. Ja? Dat is voor noten te roosteren. Dus er zit kooltjes in. Ja, dat is heel ouderwets, hè. Dus we hebben ook een heel ouderwetse koffiemeulen, echt terug in de tijd, ga je zeggen. Daar duis je de noten of de amandelen in en dan duis je dat ding gedekt en dan ga je ze draaien. Kijk, dat is ook nog, je kunt zien dat het heel oud is, hè. En dan ga je ze draaien en dan ga je ze roosteren. En ja. Dat had je een bakker in zijn inventaris vroeger? Nou, als ik banketbakker ben en dan wil ze amandeltjes als decoratie of hazelnoten hebben, dan moet die geroosterd zien. Ja. Ja. Of de kids ook even in de oven leggen, maar dit is echt iets van vroeger. Roosteren en dan schaven zo? Nou, dat duis je eerst schaven, dat is een schaafmachine. Wat deze? Dat is een schaafmachientje. En dan kan ze amandelen mee schaven en dan duis je die roosteren. Kijk. Kijk, en wat heel belangrijk is, als ik van die bitter amandel is, Ja. die moesten sowieso roosteren. Waarom dat is? Nou? Er zit blauwzuur in. Dus als ze die zoet In amandelen? eten, ja, bitter amandel. Oké. Als die dus eten, dan moesten ze eerst roosteren voordat ze die kunnen gebruiken. Ja. Ah. Ja, wat hebben we nog meer voor leuke dingetjes? Er staat een mannengroep mensen die het tot meester Vlaaienbakker Ja, dat is voor een kulletje van die mensen. Oké. Wat heel leuk is, de helft gaat bij ons over vlaai en de andere helft gaat over andere regionale en regionale en streekproducten. Dit is een Stroopwafels? ja, stroopwafel. Dus de mensen boven de rivieren moeten we ook een beetje aandacht voor hebben, hè? Want anders dan komen die ook niet, hè? Oh, stroopwafels Dit zijn stroopwafels. Dat komt echt van boven de rivieren? Dat komt van meer van boven, ja. Oké. Kijk, en dan hebben we hier een stroopwafel-ijzertje van 1821. Dat is een hulenaalde. Dus het kan, Ja. Zo, In spekelschrift staat hier er zit nog 1821. een of ander familiewapen zit er zelfs nog in. AHK. Ja, begon nog achterhalen wat precies vanaf komt. Dat is niet van de groente, hè? Je moet de groente van HAK hebben, maar... Oh, die, maar geen reclame maken, hè? Ja. Dat is geen reclame. Nee, dat heb ik niet gedaan. Wat nog heel leuk is, Gezakt. dit is trouwens ook een heel leuk dingetje om te laten zien. Die Ja. oude buksjes van vroeger. Dat is nog van de zaak bij ons. Daar hebben we er best nog wel wat van. Vroeger werd er niet betaald, net als tegenwoordig. Met dat bloep, met dat pasje wat we nu hebben. Dan schreven ze Er nog werd op. alles opgeschreven, hè. En enkel de zoveel tijd als pap het loonzakje kreeg, dan werd dat betaald. Oh, dan moesten ze met de buksjes overal in. Ja, Ja, kijk. of nee betaald, hè, want die gingen met het loonzakje natuurlijk ergens anders, hè. Oh, kijk nog wel. Oh, Ja, dit is we hebben door nog wat mooiere liggen, maar ja, dat zien natuurlijk hele oude buksjes. ik kan er niet eens lezen. En dan heb ik nog een heel leuk boek. En dat is een boekje uit 1902. En wat staat erin? En daar staat iets heel moois in. Daar staat in wat toen de Mac kostte. Op de lat schrijven, dat is wat van gehoord, hè? Op de lat. Jazeker. Ja, dat is een beetje een lat, een Ja. lang boek. Daar moet ik heel voorzichtig mee zien, want dat papier dat is heel, Geweldig. Mekje 30 cent. Maar dan had ze wel een grote mek, hè. Niet even zo'n mixer wat we nu hebben. En had ze ook grote gezinnen. Trouwens, net vergeten te vertellen, waarom was dat een hele grote schaal met die fly, voor die fly te bezorgen. Ja. Dan natuurlijk veel meer kinderen allemaal hadden. Nou, rond de 10, 15 kinderen hadden ze dus. Hoe ze niet met zo'n fly aan te komen zetten, hè. Dat Maar vulde goed, dan Holland dan nog niet. 30 cent, mekje. En er waren ze er van 12 ons. Of nog groter. En familie, die komen nog bij ons in de winkel, die mensen. De achterkleinzoon. Oh, wat leuk. Dus En heeft ze door ook dat buksje van? dat Of- andere buksje,
Nee, ik bedoel de achterkleinzoon. Ja, die komt bij de bij komt met een vaste bestelling nog. Ik wil nog geen namen nemen, want ik weet niet of het de prijs stelt, hè. Doe dat vooral niet. En wat zien we op de foto? Dat is de opa van mijn vrouw. Met de knecht. Dus en ook van Dukers? Nou, dat is... De kleine is later nog met een dochter van Dukers getrouwd. Oké, dus, dat Stees. is nog, Ja, dit is opa Stees. Dat is opa Stees. Geweldig. En de zoon, die is toen met een dochter van Dukers op Lieren getrouwd. Ja, en die connecties zien we natuurlijk nog steeds. En ja, we beperken ons niet tot Horzelijn natuurlijk. Hier staat ook nog wat van onze steeks in. Al Buksje, nog leuk om te lezen. En letjes, die later op de Meertrik Bekkerie is begonnen. Die heeft bij Steeks het vak geleerd. En zo gaan we ook alle bakkers uit Hors en omtrek gewoon in elkaar brengen. He. Dus dat ze daar een ganse lease is, door zitten die bakkers vroeger allemaal. Ja, dat is een heel werkje. Daar heb ik een, sorry, ik bel u terug, zo. Kijk. We hebben een bakker, Jacques Hagens. Die man is 87, die komt iedere dag mee doen bij ons. Het is jammer dat Jacques er niet is, dat was leuk geweest. Die is met mij samen even al die oude bakkerieën van vroeger in kaart te brengen. Wat leuk. En het mooie ervan is, gaat dat ding alweer af. Ja, ik krijg bestellingen, hè. Er moet brood op de plank komen, dat snap je, hè. Letterlijk. Wij zien de laatste bakkende bakker van Horst zelf. Er zien natuurlijk wat bakkers van Boete Horst, hè, wat nou misschien ook gemeente Rozzezee terechtgekomen. Maar wij zien sinds 1881 zien we actief. Ik heb geen opvolger, maar misschien dat mijn kleinzoon, die is nu 9, die kwam laatst hier binnen en zegt, opa, ik ga de zaak overnemen, zegt hij. Ik zeg wel eens wat ze Duits komen ze eerst gewoon leren. Dus en dat bakken leer ik tegen nog wel. Maar die bakt nou samen ook met opa hier al... De bakt, die komt regelmatig meedoen, ja. Die maakt er met 2 jaar al zijn vlakjes. Ja. Geweldig. Zit er wel in. Dus daar heeft zich die stiekem al op gevestigd. Dat deze traditie... Nou, wij bakken wel heel anders als destijds. Hè. Ja. We hebben het wat breder getrokken. We hebben ook de leerzorgbakkerij. En we doen workshops. Dus, een leerzorgbakkerij? Een leerzorgbakkerij. Dus mensen die wat moeilijker meekomen, die kunnen of een dagbesteding of een opleiding volgen. En daarna hebben we een paar hele leuke concepten. Maar dan moet je zoals maar eens googlen, want ik mag natuurlijk niet... Nee, dan moet je zelfs jullie morgen reclame maken. Maar dit is gewoon een vlaaienmuseum is al... Dat is al heel bijzonder. Ja. En wanneer gaan ze eigenlijk officieel open? Nou, we zien nog een kijken. Dit is open tijdens onze workshops, maar we zien nog met een aantal... Ja, we moeten nog wat vrijwilligers erbij hebben. We hebben er een paar. Hebben we er voldoende, dan kunnen we actie maken. Dan gaan we starten. Dus dit is ook de burgerlijke stichting. Hè? Okay. Dus een museum kost geld, dat moet je eigenlijk zo denken. Ja. En als ik er iemand op moet gaan zetten, dan moet dat gaat niet lukken. Dus we moeten het echt met vrijwilligers doen. Dus mensen die zich geroepen voelen om de cultuur, Limburgse cultuur, verder door te zetten. En tradities, ja, bij deze. Vlaaienliefhebbers verenigt u. Hartstikke fijn. En kom hier vrijwilligerswerk doen. Hoeveel huiszetters heeft ze? Nou, ik laat heel even kijken. Daar hebben we vlaaischeppen. Ja. Hier heb ik vlaaischeppen. Daar heb ik vlaaischeppen. En hier hebben we nog veel meer vlaaischeppen. Met dank aan het museum in Zuid-Limburg. DDR-museum, daar hebben we dat van overgenomen. Het DDR-museum. Daar zijn we ook al eens geweest met dit programma. Ja, zeker. Ja. In Stijn? Volgens mij wel, ja. Stijn volgens mij. Ja, die mensen komen ook nog een keer hierbaan, wij gaan door weer eens hier. Want het een beetje een leven haalt, hè. En wat is dat? Nou, dat is leuk dat ze vroeger. Ik ga een buitenbakkerij opzetten. Ik heb een hele oude holtoven gekocht in Klazineveen. Ben ik ook nog maar in de krant geweest. Een oven van rond de 4 ton. Die zijn we 4 keer geweest. En, die is nog niet heen? Ja, destijds aan de grens betegelen. Oké. Is er opgeslagen. En we willen een buitenbakkerij dat mensen zeg maar boete kunnen gaan bakken.
Kijk, iedereen ging op vakantie naar Oestreek en daar is het koud. Niemand klaagt erover dat het koud is. Is het heel koud, liggen ze allemaal te ozelen en te klagen. Dan komen ze bij ons gezellig in de buitenbakkerij en dan gaan we door leuke dingen doen. Dus dat is de opzet. En, Dan heb ik alweer wat verklapt. en wat is dat voor een, Dat voor zijn een onderdeel? Overmonden, dus aan de voorkant worden ze dus Oh, spullen ja. in dus. Dat is allemaal gietijzer. dat is Wat ze hartstikke vroeger mooi. ook in de moorzoeks zetten. Ja, Toch ja, ging dan... ja. ja. Wat chimiek is dat ding Zo- alweer? zo- Ja, wacht. Ben ik terug? Oh, dat is dezelfde weer. Dat is een beetje eigenwijs. Ja, maar dat is de laatste keer geweest, want onze tijd zit er eigenlijk bijna op. Eindhuwelijk denk ik nog Ja. wat te zien. Tot slot. Dit is Mariska. Dat is van voor de oorlog. Dat hebben we gewoon zo in de fles laten staan. Kijk. Ik zou er geen slukje van nemen. Dat is een heel oud flesje. Ja, Hey, nog zo'n oud flesje. Dit is dan waar ze dat in is. maar wat is En er het? zit een klein ding en dan kan ze doseren. Ja, dan kan ze slagroom of dingetjes op smaak maken. Ah, oké. Dan ga je een belletje, daar moeten we mee gaan hebben. Misschien is het leuk. We kunnen zo even teruglopen. Dit is onze demonstratiebank straks. Kijk, hier gaan we demonstreren. Dus hier gaan we fly demonstreren. Straks is het bezoek, bakkerscafé, demonstratie fly bakken of een complete workshop. Eind van de tour. We komen eraan.